Gambri Pinus Refi, una de Westranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Yes, welkom weer bij een nieuwe aflevering van Tori Taki. We hebben vandaag een hele bijzondere Tori Taki, want we hebben de oprichter en de initiatiefnemer van Tori Osso Utrecht, Natalia Maknak. Ze zit hier naast me. Ze is eindelijk bij ons hier bij Cultura TV. Deze dame had natuurlijk al veel eerder hier moeten komen, maar ze zei alles komt op zijn tijd, mijn boy. En nu zit ze er. Welkom, Natalia. Dankjewel, Pascal. Hoe voelt dit zo? Je zit lekker in je stoel? Ja, ik zit heerlijk, relax. Ja, rustig. Normaal ben jij de drijvende kracht achter alle activiteiten en evenementen. Hoe is het nu om zelf in die spotlight te zitten? Ja, het voelt goed hier. Ja, de ene keer inderdaad ben ik in de spotlight, de andere keer veel weer behind the scenes. Voel ik me ook prima bij. En nou ja, ik heb natuurlijk mijn team van gouden vrijwilligers, noem ik ze altijd. Want die heb je wel nodig. Je kan niet alles alleen doen. Nee, zeker. Ja. En hoe gaat het nu met Tori Osso? Goed wel, ja. We hebben net de Black Achievement Month achter de rug. We hadden een hele maand in oktober hadden we samen met een aantal andere samenwerkingspartners uit Utrecht hadden we nou ja, allerlei events rondom het thema wat de Black Achievement Month had. Even denken, ja, elk weekend hadden we eigenlijk iets. Dus ja, het was even een drukke periode wat betreft Tori Osso. Maar het was een mooie maand, geslaagde maand. Volgens mij in Utrecht hadden we iets van 25 plus events. Rondom de Black Achievement Month. Ja, mag ook wel natuurlijk. Het is volgens mij ook nog niet eerder gebeurd. Dus het was wel heel mooi dat... Ja, dat we gewoon verschillende partijen hadden die dus ook nou ja, events organiseerden in die maand. Al dan wel niet in samenwerking met. Hoe groot is je team dan niet dan, als je 25 van die evenementen in een maand moet draaien? Het zit zo, zeg maar, Tori Osso was één van de samenwerkingspartners. Dan hadden we nog een aantal Afrikaanse stichtingen ook. Ook Kitty Kotti Utrecht deed mee. De Schouwburg, de bibliotheek. Dus weet je, dus zo hebben we het zeg maar samen gedaan. Ja, natuurlijk. Ja, want nee, anders is het niet. Nee. Tori Osso zelf had er 4. Ja, 4. En we begonnen, het thema was New Generations van Black Achievement Month. En we begonnen met Buku Nanga Kuku Junior. Ja, letterlijk boek met koek. Voor de Nederlandse mensen die geen Surinaams verstaan. Buku Nanga Kuku. En het thema, of althans het concept is het boek, de Surinaamse koek, de schrijver en het publiek. En je hoeft de schrijver niet te kennen, je hoeft het boek niet te kennen. Het enige wat je wel moet doen is aanmelden, omdat we een beetje moeten weten hoeveel koekoe we mee moeten nemen. Hè? Dus, wat voor koekoe dan? Boyo, Ixi ja, Boyo. De ene keer is het Ixi koekoe, dan Kixi. Ja. Het maakt eigenlijk niet uit, er is koek. Surinaamse koek, ja, er is koek. dat is wel een van de ingrediënten van het concept, inderdaad. Ja, en met de junior versie zijn we vorig jaar begonnen. Want Buku Nanga Kuku deden we eigenlijk al sinds 2012 deden we dat. En
Ja, ik denk dat die laagdrempeligheid gewoon zo'n succes was. En wat gebeurt er dan zo'n dag? Zo'n dag, als ik het zeg maar voor het reguliere wat we normaal hebben. We hebben dus inderdaad het boek, Surinaamse koek, de auteur en het publiek. Het publiek die mag zelf ook vragen stellen, maar je krijgt meer te horen over de auteur, de drijfveren. Waarom heeft iemand het boek geschreven? Eigenlijk een beetje de journey ook. Een soort meet and greet met de schrijver. Een soort meet and greet, maar dan inderdaad in de vorm van dat we eerst een gesprek hebben. De auteur gaat nog wat voordragen. De mensen die krijgen zo nu en dan de kans om zelf een en ander te vragen of op te merken. En je zit dus eigenlijk heel dicht bij de auteur in feite. Want we waren begonnen in Oase, in Zuilen was dat, buurtcentrum Oase. En je zag dat het wel heel mooi was dat toen kwam echt dus de jongere generatie en de oudere generatie. En dan hoorde je echt die Vosting-tories. De allereerste keer voordat we het gingen organiseren zei die dame nog, die auteur van... Ja, maar gaat het wel druk worden dan? Ik bedoel, is dat zoiets van, komt ze weer met een idee? Zeg nog spang mevrouw. Nee, het gaat goed komen. En ja, dat was echt een hele mooie start eigenlijk van de Buku Nanga Kuku. Hoeveel mensen waren er dan? Toen waren er denk ik 40 zo'n beetje, 40, 45. We proberen het eigenlijk wel intiem te houden hoor. Ja. Tuurlijk kan je het groot doen. Ik vind het veel hoor, 40 voor zo'n set. Ja, voor zo'n eerste keer, zeker. Ja, en... kijk, en het is ook, we doen het allemaal vrijwillig naast ons werk. Dus je kan wel steeds hele grote events willen organiseren. Maar dat betekent ook dat je wel veel meer tijd moet steken in de marketing en zo. Ja. Om alles vol te krijgen. Dus je moet jij runt het als een fulltime business bijna. Nou, dat ook weer niet. Kijk, tuurlijk, het social media zit sowieso altijd al in mijn ondernemingswereld. Maar ook toen ik in loondienst zat in mijn banen. Ja. En ik vind het zelf ook leuk, dus dan is het niet zo'n opgave. Maar voor de meeste mensen is social media wel een ding. En ook om er tijd voor te maken naast de activiteit. Ja, zeker. Want wat was nou precies het idee van Tori Osso? Mijn vader heeft het opgericht in 2000. Het was eigenlijk begonnen als een vriendengroep. En op een gegeven moment zei iemand tegen hem... Misschien kan je er een stichting van maken. Want dan kan je misschien ook wat meer ruimte creëren. Financiële ruimte om nog wat meer dingen aan te pakken. Om te organiseren. Zo ging het balletje eigenlijk rollen. En toen is Tori Osso wel geïnspireerd op de Tori Osso van Suriname. Want dat is zeg maar de original. Want hij ging daar natuurlijk zelf ook naartoe op vakantie, ook met de vriendengroep. En daar ontstond het idee. En dat was nog wel wat miste toen de tijd in Utrecht. Een laagdrempelige plek waar een Surinaamse gemeenschap toen de tijd van mijn vaders generatie bijeen kon komen. En daar hadden ze ook laagdrempelige activiteiten, van een dansavond tot een boekpresentatie tot gezondheidsvoorlichting. Maar ook gewoon samen zijn. Dus een soort van Tori-taki, maar dat met de mensen samenkomen. Ja. Ook met koek af en toe? Of, Tuurlijk, eten, nee. Een Surinaamse event zonder eten? Nee. Kan bijna niet, dat gaat niet. Nee, dat zat er wel altijd bij. Hij kookte zelf trouwens ook. Dus, echt het ouderwetse buurthuisgevoel. Ja, het was ook in de tijd een beetje een soort van buurthuis setting ook daar. Ja. Het bestaat nog steeds. Met troefko-toernooien of zo? Ja, dat deden ze ook. Je had een Tori Osso in Arnhem en Tori Osso Utrecht, die werkten samen. En dan hadden ze een troefko-toernooi om de zoveel tijd. Ja, en, dat is wel leuk. Wij moesten dan helpen toen de tijd. Wij dachten van, oké, maar tot hoe laat? Want we willen straks uit. Weet je, dus we werden zelf ook ingezet als vrijwilliger. Ja, precies. Okay. Ja. Dus het moet niet te lang duren. Want dan mag het zelf. Dus dan in die tijd zat je gewoon in een andere zo'n fase eigenlijk. En ik had zelf ook niet verwacht dat ik gewoon nog betrokken zou zijn bij... nee, hoe lang ben je dan? Want 2012 is het dan door je vader opgericht, toch? 2001, 2000 ongeveer. In die tijd is het door mijn vader opgericht. Helaas is hij in 2005 ons ontvallen. En in 2006 ben ik er eigenlijk organisch bijgekomen. Ja. Omdat ik toen een idee kreeg van... misschien is het idee om de Internationale Vrouwendag op te pakken. Als zijnde toen dan jongere generatie. En toen waren we naar het bestuur gegaan om te vragen van... mogen wij de Internationale Vrouwendag oppakken? En
mij leek het wel een leuke uitdaging om te kijken of de leeftijd bijvoorbeeld 20 jaar lager kon dan mijn ouders. In de breedte organiseren. Dus eigenlijk bijna met elke stichting hebben we toen samengewerkt op die dag. Ja. Dus van de Roma's tot de Chinezen tot de Antillianen tot, nou ja, noem maar op, Nederlandse. Dus het was echt een hele mengeling. Ja, inclusieve dag. Dat was toen ook nog die tijd dat niet iedereen kende Tori Osso en ook de Marokkaanse en Turkse gemeenschap ook nog niet. Maar we hebben wel samengewerkt, dus we hielden wel rekening mee dat alles moest doen halal, geen mannen toegestaan. Dus ja, ik kreeg ook nog wel wat aan de deur te horen van de oude garde, zeg maar. De heren die hadden zoiets van, die waren toch wel een beetje gepikeerd dat ze niet naar binnen mochten. Bij Internationale Vrouwendag? Ja, oké, maar om andere redenen denk ik. Nee, maar meer van, maar Internationale Vrouwendag, wij organiseerden dat altijd gewoon gezamenlijk. Dus mijn vader had dat ook georganiseerd en de burgemeester kwam. En het was gewoon een hele happening met de Surinaamse gemeenschap. Dus zij vonden dat toen natuurlijk, ik moest wel even opboksen tegen de dingen die je teweeg brengt, die veranderingen. Ja, want ik weet niet hoe ik op 2012 kom hoor, trouwens hoor, maar de garde was gewend om samen te komen en dan komt er ineens een nieuwe wind en dan ben je ineens niet meer welkom bij een bepaald event. Ja, dus ik snap hen wel, alleen je hebt zeg maar de oude garde en de oudere generatie, dat is denk ik, oude garde die wil wel echt alles bij het oude. Ja, en de oudere generatie die steunt je wel en die support je wel en die ziet wel van, het is wel nodig dat mensen ook dingen weer overpakken, want anders sterft het af. Ja. En dat was ook wel wat ik zag om me heen, dat vaak het probleem is, dat je inderdaad vaak de andere leeftijden niet meer krijgt, zodat het inderdaad op een gegeven moment, houdt het heel snel op. En dat is wel zonde. En daarom zijn er ook best wel veel verenigingen ook niet meer actief. In Utrecht dan even nu. En gelukkig komt er dus nu, is er weer een nieuwe aanwas. Want de jongeren toen waren 15 en nu zijn ze alweer rond de 27. En blijkbaar is dat een beetje de leeftijd dat je denkt van, ik wil ook iets bijdragen aan de maatschappij of de samenleving. Dan heb je alles al gezien met uitgaan. Dus dan, Ik denk het, maar dat valt me wel op. Dat rond die leeftijd 25 en wat ouder, dan zijn ze ready om ook hun dingen te doen, te programmeren en mee te werken. Dus dat is wel heel tof om te zien dat nu begint alles weer op te borrelen. Ja. Want uit hoeveel mensen bestaat die gouden vrijwilligersgroep dan? Eerst hadden we eigenlijk altijd dat we met commissies werkten. Maar toen later had ik gezien dat we niet zo heel veel mensen eigenlijk nodig hebben. Want hoe meer mensen, hoe meer schrijven, hoe meer meningen en hoe langer soms dingen kunnen duren. Dus we hebben nu, even kijken hoor, vasten, misschien een stuk of 5 vasten die gewoon op de dag zelf. En dan heb je ook nog een 3-tal die dan in de voorbereiding ook meedenken. Dus het verschilt een beetje, afhankelijk van de beschikbaarheid van ja, precies. Maar het is natuurlijk een pool waarin mensen zelf kunnen aangeven, denk ik. Dan is er wel ik leg ook niemand vast, want ik zeg ook van dit is vrijwilligerswerk natuurlijk, het is niet je job. En ik wil ook echt alleen maar vrijwilligers die zelf intrinsiek gemotiveerd zijn om hier aan deel te nemen. Tot nu toe is dat eigenlijk wel zo. Ja, de keer dat ik daar was heb ik ook gemerkt dat het heel hartelijk was en dat de mensen die er waren er ook echt stonden vanuit hun eigen intrinsieke motivatie. Ja. En wat heb je allemaal nog op de planning staan voor de komende maanden? Dit jaar even rust. Zeg maar. Qua uitvoering. We hebben wel ideeën natuurlijk. Waarschijnlijk gaan we weer verder met het project voor Buku Nanga Kuku. Met de bibliotheek Utrecht onder andere en Kitty Kotti Utrecht. Hebben we dit jaar gedaan. Ongeveer 6 maanden hebben we dat gedaan. Zowel voor de jeugd als voor de volwassenen. En we hebben dat afgesloten toen met een Buku Nanga Kuku XL feest. Dus dat was inderdaad... Band? Ja, eigenlijk wel. Welke band? Ja, band. Er was wel muziek van... Hoe heette ze nou? Muziek op afstand. Eigenlijk gewoon een soort van bazuinkoor. En dan hadden we Sanisa Nederland. Die kwam dan in combinatie met de band... kwam dan de modeshow met Kotos en zo lopen. Leuk. We hadden panelgesprekken. Dus we hadden een stuk of 4 panels met verschillende thema's. Dus bijvoorbeeld diversiteit in de kinderboekenwereld. Geschiedenis was een thema. Zo hadden we er iets van 4. En dan hadden we ook zeg maar workshops.
in de niches. Dus eigenlijk hadden we de hele onderste verdieping van de centrale bibliotheek. Dus als je binnenkwam, voelde je al dat er... Ja, dat was wel echt een hele mooie dag. Gezellige dag. En was dat van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat? Of nee, het was volgens mij van 11 tot 5, zo'n beetje. Ja, oké. Ja, 11 tot 5. Maar kom best dan wel ook intensief hoor. Ja, zeker. Ik bedoel, voor jou is het dan echt netwerken dan. Ja. Wat had je dan zeg maar van 11 tot 5, hè? Was het dan zo dat je continu inloop had? Of was het, je meldde je aan en dan kon je tussen 11 en 12 komen en dan bleef je... Nee, je hoefde niet aan te melden, dus dat was wel lekker. En hoe we meestal werken is eigenlijk die driehoek die ik altijd noem. Dus zeg maar dat iedereen er iets aan heeft. Dus de bezoeker, die komt weer op verschillende plekken door Utrecht, want we nemen de mensen eigenlijk mee door Utrecht. Dit keer was het dan de bibliotheek. De ontvangende partij, de bibliotheek. En ook wij als organisator. Ja. Dus ieder heeft er profijt van, zeg maar. En het leuke is dat je op die manier ook je achterbannen mixt. Dus ook daar ontstaat weer... Nieuwe werving hoor ik je zeggen. Ja, goed. Je moet het jezelf niet moeilijker maken dan nodig, toch? Nee. Kijk, en als je samenwerkt, dan haal je ook weer wat werk van je hals, zeg maar. Want je moet gewoon toch wel slim gaan werken als je beperkte tijd hebt. Ja. Dus het is gewoon echt wel de moeite waard om gewoon je krachten te bundelen. En hoe werkt dat dan? Heb je een website waar mensen de boel in de gaten houden? Of heb je een oproep ergens op social media? We hebben, kijk, stel als we samenwerken inderdaad, dan plaatsen we het allemaal op onze eigen kanalen. Dus sowieso de website. Hebben mensen social media kanalen, dan doen we het zeg maar op alle kanalen en dan crossposten we. Dan doen we zeg maar als bijdrager uitnodigen. Wordt een beetje technisch, maar dat je zeg maar de berichten ook op elkaars kanaal plaatst. Maar ook met gewoon ouderwetse flyers, WhatsApp kanaal. Je zet eigenlijk gewoon alles in. Alle kanalen zet je in. Maar hebben jullie dan bijvoorbeeld ook een soort van nieuwsbrief voor de mensen die al lid zijn van Tori Osso? Werkt dat zo? Ja, we hebben wel een nieuwsbrief, want we weten ook dat niet iedereen social media natuurlijk heeft. Dus we hebben gewoon een ouderwetse nieuwsbrief per mail. We hebben de website waar je gewoon op kan kijken, de agenda. Maar ook het archief dat je kan zien wat er eigenlijk gebeurd is afgelopen jaren, tijden, maanden. Ja, dus dat. En dat is eigenlijk een combinatie van digitale media en gewoon mond tot mond ook. Dus het is altijd wel weer leuk om te horen hoe mensen zeg maar bij het event terecht zijn gekomen. Dus dat probeer ik altijd wel een beetje te vragen. Wat brengt je hier vanaf? Hoe ben je op de eruit? Of wie komt er uit Utrecht of wie komt er niet uit Utrecht? Even handen omhoog. Weet je, als je aan het presenteren bent. Dus je checkt even van tevoren van oké. Even een hele kleine check, ja. Was je er toen ook in Suriname bij het congres dat er ook een oproep werd geplaatst van wie komt er uit Nederland, wie komt er uit Curaçao, wie komt er uit Was jij daarbij? Ja, ik was toen... Of was jij de presentator? Toen was ik de presentator, ja. Dus, toen heb ik dat ook gedaan puur om te kijken en dan zag je natuurlijk wel reacties. Ja. En dan vroeg wie komt er uit Nederland, waren er 2. En dan, dus dat geeft ook een dynamiek, zag ik. Ja. En als je terug gaat kijken naar Tori Osso, werk je dan bijvoorbeeld ook samen met de andere verenigingen in het land? Even kijken, we hebben een keer samengewerkt met... hoe heet ze nou? Het CIO, Surinaams Inspraakorgaan. En toen hadden we een... CIO, ja. Ja, ik weet niet of ze nog bestaan. Eigenlijk. Ik weet het niet eigenlijk. Surinaams Inspraakorgaan. En toen hadden we iets georganiseerd in Vereniging Ons Suriname. Dat is ook alweer een paar jaar geleden hoor. Die bestaat volgens mij nog wel. Ja. Ze zijn er nu aan het verbouwen natuurlijk. De Black Archives komt dan weer. Of het Surinaams Museum komt daar weer terug. Maar we staan op zich wel open daarvoor. Tuurlijk, de meeste dingen doen we in Utrecht. Dat is ook zo. Maar het is natuurlijk ook vaak dat we meer ideeën hebben dan tijd. Ja, dat is eigenlijk het ding. Dat is altijd zo natuurlijk, ja. Maar het is wel fijn dat het gebeurt, want met welke frequentie zou je zeggen dat er gelegenheden zijn dat jullie samenkomen? Is het echt 1 keer per maand? Om de 2 maanden of zo dat er een event is. Om de 2 maanden, oké. Ja, want voorheen, zeg maar in de tijd dat mijn vader het had, was er echt gewoon wekelijkse inloop. Maar daar was ook iemand om het te beheren, zeg maar. Maar toen was het nog meer een buurthuis?
Ja, Dus je kwam en was er het echt meer eten, een drinken. Tori Osso van je komt in, dat is gewoon de plek. En eigenlijk alles hangt, wat, hè? ja, waar je even hangt, waar je wat komt eten, taktori en zo. Dus ja, dat was meer zo die insteek als hoe mensen het kennen oorspronkelijk. Ja, en vanaf 2011, toen had ik zoiets van ja, ik wil gewoon travelen door Utrecht. Ik wil ook gewoon, en ik wil meer kleur in de instituten hebben, dus onze achterban. En ook, ja, eigenlijk dat wij gewoon die verrassing brengen in die instituten. Dat wij daar weer onze osso maken eigenlijk, waar we ook zijn. In Utrecht. Oké, interessante missie. Ja. Wat kan je daar nog meer over vertellen? Hoe loopt het met die missie? Ja, goed. Tuurlijk heb je af en toe wel eens van, nou misschien is het ook wel weer handig als je een eigen ruimte hebt. Want dan ben je helemaal nergens afhankelijk van. Maar ja, je moet ook wel die tijd hebben. Je kan een ruimte hebben, maar als je dan niet bent. Ja, dan is het weer het buurtprincipe. Maar de verandering die jij nu aanbrengt, zo te horen, is dat je juist mensen betrekt omdat je ze op plekken brengt waar ze anders niet zouden komen. Klopt, want ik hoorde het ook van die instituten van soms, kijk, iemand kan het organiseren, maar als ze die mensen niet bereiken, dan wordt het soms ook lastig. Dat is ook heel jammer. Dan worden er mooie dingen georganiseerd, maar ze komen niet bij de mensen aan. Dus het kan helpen ook om andere paden te bewandelen eigenlijk voor de grote instituten bijvoorbeeld. Om met ons bijvoorbeeld samen te werken. Ja, dat werkt zeker. Ja. Hoe moet ik dat zien? Dat je dan de werving mag doen van zo'n instituut? Ja, maar je denkt ook mee met de communicatie van die afdeling. Want wat voor hen, voor hun reguliere publiek misschien heel normaal is voor de anderen die niet altijd naar een schouwburg gaan of zo, juist wel relevant dat het er staat. Of, weet je, dus je kijkt mee naar de woordkeuze, naar de beelden die je gebruikt. Beeldvorming is ook wel een ding. Vooral dat, ja. Ja, weet je, ook bij Kitty Kotti, als ze daar bijvoorbeeld een beeld bij zetten wat ja, niet echt heel positief is, maar zij denken, oh, het is mooi, sereen. Ja, weet je, dus het is toch goed om even een andere blik van een andere partij ook daarop, een niet-witte partij, laat me gewoon zo zeggen, om die er overheen te zetten. Want Ja, dan dat krijg is je wel een gewoon interessant thema wat je andere aansnijdt, invalshoek. Precies, ja. Want heb je dan ook wel eens gesprekken gehad met zulke instituten over waarom ze dan er op die manier naar kijken? Waarom staan ze dan in die zin wat minder open voor de kleuren die je doen? Ze staan er wel voor open, alleen je moet het ze wel zeggen. Je moet er wel over in gesprek gaan. Want als ze het niet weten, dan denken ze dat ze het goed doen, zeg maar. Of dan denken ze van, oh, maar zo hoort het toch, of zo is het toch. Nee, niet altijd. En soms moet je ook bijvoorbeeld niet aan het eten zitten met een twist. Om maar iets te doen. Zo bedenkt dat je letterlijk bedoelde van, wat is dit? Nee. Dus Maar die ken ik ook, hè? Ja, ook daar. Ja, nee, maar dat is, ja. Nee, de samenwerking gaat wel verder dan alleen maar promotie maken. Ja, we kijken wel echt als we samenwerken, als we bijvoorbeeld, om maar iets te noemen, een lunch doen voor de moederdag in Schouwburg. Hebben we toen gedaan. Toen hebben we bijvoorbeeld Judith Cyrus, Surinaamse kok, ingezet. Dan weten we ook van, het gaat goed komen. Nee, maar het is altijd een gevoelig punt, Ninyang, weet je. Zag je die aarzeling echt van, dan weet je dat het goed komt. Nee, maar het is altijd, kijk, ik doe het al een aantal jaren, maar het is toch, je kan het niet altijd gewoon loslaten van, oh, het komt wel goed. Nee, je moet er altijd op zitten. Ja, Mensen onderschatten hoe belangrijk en hoe gevoelig Surinaams eten ook is. De keuken, de gebruiken, hoe ga je ermee om? Wat schotel je de mensen voor? Ja, weet je? Dus daar gaat best wel wat absoluut, maar je hebt het toch ook gezien in de media, toch? Met de HEMA die toen ineens de roti ging. Ja, roti met rijst. Ja. En toen moest het eruit, uiteindelijk. Ja. Als ze beter research hadden gedaan, hadden ze dat dus begrepen. Dat doe je niet. Ja. Nee, dus doe je dat soort dingen ook? Dat je dat soort tips meegeeft? Ja, tuurlijk. Ja, we hebben ook met de directeur daarover gesproken. En ja, dan moet je weer even rustig blijven. Want je voelt dan weer dat je hartslag een beetje zo omhoog gaat. Dan wordt het van toerisme nog een bonkers. Oké. Nee, maar ja, je kan heel lang en breed praten over de rol van de Surinaamse keuken
hoe je daarmee omgaat. Maar, nee, maar ik vind het heel leuk dat ze daar inmiddels gewoon al nu voor openstaan. En ze hebben samengewerkt. Weet je, ze leren ook van elkaar. Ja, dus dat is een van de dingen. Maar je denkt ook mee over de flyer. Wat gaat erop staan? Om een ander klein ding te noemen. Als er weer een voorstelling begint in de Schouwburg, moet je niet 1 keer de bel laten rinkelen. Weet je, dat gaat wel even wat vaker. Bedoel je toevallig op die ene met Yeti? Bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld. Want het is gezellig. Iedereen ontmoet elkaar. Taktori. Weet je, onze events zijn ook echt verbindingen en ontmoetingen. Staan gewoon centraal. Ja, en je ziet dat iedereen... Of ze wachten voor die koek. Een hele rij. Waardoor ze dus de bel binnenkomen wat gaat met het kosten. Dus zelfs Jetty maakte daar een opmerking over van ja, nee. Ja, jullie gaan eerder in die rij staan dan eerder in de zaal zitten, weet je wel. Ja. Dus nee, dat is wel... dus zo zie je wel hoe belangrijk eten is. Maar het is echt wel typisch wat je zegt hoor. Ja. Het is niet moeilijk, maar als je het niet weet inderdaad, dan maak je dus andere keuzes. Ja. Want je kan heel strak op die tijd gaan zitten, maar dan wek je alleen maar irritatie op bij je nieuwe publiek. Weet je, dus je moet een beetje ook flexibel daarin zijn. Ja, het vergt denk ik ook een beetje een andere werkwijze intern voor de instituten zelf. Dus je bent nu meer geworden dan alleen maar een uithangbord en een community-based place. Je bent ook nog eens een adviseur geworden. Ja, we hebben wel ook een adviesrol. Heel vaak achter de schermen. We krijgen echt zoveel vragen binnen. Maar dat is denk ik omdat we gewoon heel makkelijk te vinden zijn op het net. Want ja, we hadden Twitter, Facebook... Nu ook dan Instagram, daar kwamen we niet onderuit om dat te doen. Maar het is een goede toevoeging, moet ik zeggen. De website, nieuwsbrief. Weet je, dus er zijn verschillende online dingen eigenlijk. Hoe je dan bij ons terecht kan komen. En echt met de meeste uiteenlopende vragen. Tot een groot bedrijf die op zoek was naar Surinamers voor een commercial bijvoorbeeld. Ja. Dus ja, dan moet je wel doorvragen van oké, Surinamers, ik wil even meegeven, Surinamers heeft verschillende bevolkingsgroepen. Zoek je Javaanse Suriname, Hindoestaanse Suriname, dan leg ik het uit. En dan merk je van, oh ja, daar heb ik niet over nagedacht. Ik zeg, ja, ik zeg het maar, want ik weet niet of het om de huidkleur gaat. Of dat het puur een Surinamer moet zijn. Want dat is in alle geuren en kleuren. Dus zo heb je dan wel weer van die gesprekken. En dan, als je doorvraagt, dan was het bijvoorbeeld... Ja, nee, we zoeken iemand die een niet-westerse achtergrond heeft. Ik zeg, kijk, dat verandert de vraag al. Snap je? Dus... nog steeds vaag, hè? Maar, ja, maar dan weet je wel... Dan, ja. Oh, it's a color thing. Ja, precies. Ja. Maar het maakt wel leuke gesprekken los eigenlijk. Ben je hier heel druk mee met dit stukje? Met het activeren en adviseren? Ik ben er druk mee. De ene keer is het gewoon vanuit mijn eigen onderneming. En de andere keer is het gewoon gratis vanuit Tori Osso. Dus... En wat doe je dan vanuit je eigen business dan? Want ik ken je als een duizendpoot, dus... mijn eigen business heet Maknak Verbind. Maar is eigenlijk ontstaan vanuit mijn hele werk vanuit Tori Osso, moet ik zeggen. Dus mijn netwerk is ontsproten vanuit Tori Osso. En uiteindelijk ben ik Maknak Verbind begonnen. Omdat ik merkte dat... Ja, ik was eigenlijk inderdaad het center van al die verbindingen van organisaties, personen, groepen, mensen, doelgroepen. En de Schouwburg was eigenlijk de stok achter de deur voor mij om me in te schrijven bij de KVK toen de tijd. 2013 misschien, zoiets. Ja, want zij werkte toen alleen maar met freelancers met een VAR-verklaring toen de tijd. Ja. Dus toen dacht ik, nou ja... dus om het door te kunnen zetten moest je haast wel. Ja, toen dacht ik, nou, ik heb al zoveel vrijwilligerswerk gedaan en waarom dan eigenlijk niet? Dus toen heb ik me ingeschreven. En dus eigenlijk ben ik ondernemer, vooral in de culturele sector. Dus je kan me vaak veel achter de schermen vinden. Bijvoorbeeld een tentoonstelling bij een museum, dat ik daar een grote campagne voor opzet, marketing. Dus ik doe veel marketing, PR, eventprogrammering. Voor bijvoorbeeld Kitty Kotti viering of voor de herdenking in Utrecht toen de tijd ook. Dus veel behind the scenes diensten ook wel.
kan je het ook een beetje noemen. Ik vind het wel mooi om te horen hoe je eigenlijk met je passie voor de community en met je vrijwilligersinsteek daadwerkelijk een business eruit hebt kunnen halen. Het is natuurlijk niet letterlijk het een na het ander, maar het heeft er wel aan bijgedragen om... Het heeft eraan bijgedragen, ja absoluut. En waar ik ter afsluiting nog naar benieuwd ben, zie je jezelf dan ook als een voorvechter om de Surinaamse community een beetje handen en voeten te geven? In samenwerking met, zeker. Ja, ik sta daar zeker voor open. Want ik denk dat er valt heel veel te doen met en voor de Surinaamse community. Zowel niet alleen op cultureel gebied, maar ook op finance, ICT. Ja, weet je, dus er is zoveel eigenlijk wat we... Bundelen van krachten verenigen. Ja, en er is ook zoveel talent in de Surinaamse community of in de black community, of hoe je het ook wilt noemen. Ja, dus dan ga ik je naar huis sturen met een tip. Wat nou als je een Tori Osso Nederland of een Tori Osso XL, en dat je dus bij wijze van spreken 12 afgezanten voor de provincies als het ware als captain benoemt of als ambassadeur benoemt, en dat je er een verdienmodel aan koppelt, zodat je je in die zin niet als vrijwilliger hoeft in te zetten, maar dat je daar dus op een bepaalde manier, of desnoods met een stichting, dat je het zeg maar, hoe noem je dat? Levend houdt, dus inkomstenstroom ten opzichte van de uitgaven en dergelijke, dan voelt het misschien minder als dat je moet sprokkelen, maar dat je jezelf dus ook een soort van semi-onderhoudt ermee. Ja. Heb je daar al over nagedacht of is dat iets wat... Nee, soms heb je wel gedacht natuurlijk. Hoe je, want een keer ben ik er zelf ook niet meer, wil je het wel gewoon door laten gaan en zoals we net zeiden van soms moet je slim werken, maar hoe kan je dat dan ook inzetten in een ongoing iets en misschien dat het groter wordt inderdaad. Maar ik ga jouw tip meenemen. Dus, ik ben benieuwd. Het is zomaar even een ideetje. Ja. I love that. Maar ja, ik zie het jou doen. Dus ja. Is niet uitgesloten. Zij kijkt mij nu aan. Is niet uitgesloten. Je kan delen van tips meenemen. Hè? Je kan delen van tips, kan je uitvoeren. Nou ja, misschien moet ik hem even nuanceren. Ik wil je zeker niet meer werk geven dan nodig. Maar ik dacht van, joh, ik zit te denken van, je bent zo'n voorvechter. Je opent deuren. Er zijn mensen die naar jou toe komen en vragen van, ken je nog een Surinamer? Even zo te zeggen. Ik zal mijn blik opentrekken. Maar dan denk ik van, oké, nu komt het toevallig bij je. Maar ik snap wel dat men bij jou komt, want ze zien jou... in combinatie met Tori Osso en denken, hey, dit is iemand die een netwerk heeft. Nou, waarom niet het netwerk voor je laten werken? Ja. En toen dacht ik van, nou ja, dat kan je natuurlijk interessant maken op het moment dat je daar misschien een verdienste uit haalt of dat er een community verspreiding is. Ja. Want dan heeft het meerwaarde. Ja. Dus vanuit daar was het eigenlijk meer een soort van, hey. Nee, ik snap je hoor. Ik vind hem heel mooi, deze suggestie, deze tip. Nou ja. Het is hier begonnen, we zien wel of het ergens nog andere voeten krijgt. Ja. En misschien is Cultura TV daar ook wel een gedegen partner in. Ja, wie weet. Ja, dankjewel allebei voor de uitnodiging hier bij Cultura TV. Zeker. Kijk eens hier, dat is zo mooi hè. Magna verbindt ook nog even het dankwoord richting Cultura TV. En ook mijn dank naar jullie dat jullie weer hebben willen kijken. Dit is Natalia Magnak, zoals hier Magnak verbindt. Tori Osso, zoek het op. Laten we de krachten bundelen. Geef je een keer op voor Bukunanga Kuku. Er is heerlijke koek, is me verteld. En laten we die verbinding met elkaar blijven aangaan en blijven opzoeken. Tot de volgende keer. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
happy, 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 happy. Make you the bells a jingle. Can't face a come, go jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En prijs ja voor na nieuwjaar zij kom. O jingle, wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy, happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas and a Happy New Year. Gishori, visna fostro yo gishori mi mati. E visi firatori di pinyu ati. Imzuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firiu treflagi. If ye do nanga opo ati, me sembesita ya sa auto fancy. Na you are the nom lasi, yeah. Ma make you the bells a jingle. Get face a come, o jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top fu a boom. En prijs ja voor na nieuwjaar zij kom. O jingle, wish you single. Geef wat je te veel hebt, gooi het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona nog berekening. Ga voor je zegening, maak een breder king, ik ga door de gebeden vind. Dan kan de dingen zagen tevreden vind. Nos banga kita de yo nyanga sani Jesus ning, ay Jesus ning. Makanda system schrift ne Latin. U make one pom en pastei. My kangwa omu, put putu, they make Winston go fill the A. Kesa yensi janagi alamang. Ya, di manga yu isha dalamang. Ya kes nagi yu tu alas ranamang. Anogi de wasa gudu. Yes, now one day for la bondru. Just make you the bells a jingle. Girls face a come, o jingle. Wish you single, yeah. Make you the nasterna top for a boom. En prijs ja voor na nieuwjaar zij kom. O jingle, wish you single, yeah. Wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy